wel eens echt voor. Ja? De juf. Heeft de juf wel eens vastgezeten? Nee. Er is wel eens een keer iemand op school geweest. Oh! Die echt politie! Over het werk van de politie. Ja. Toen mochten we ook in het busje kijken. Van de politie. En toen deed hij ook even de handboeien op. Maar ik vond het helemaal niks. Oh ja. Wie wil straks de handboeien op? Oh, dan moeten we snel beginnen met lezen. Want iedereen wil de handboeien op. Maar het is heel eng, want dan kan je er niet meer uit. Waarom kan ik er nou wel uit? Ja, je kan er nou wel uit, maar ik zit nog niet vastgezet. Bende van de Korenwolf heet het. De bende. Ik hoorde dat ik dit verhaaltje moest. Het gaat over hoe je riem is. Maar waar het precies over gaat, het verhaaltje, weet ik niet. Maar dat vertelt hij hier later wel. Ik lees er in ieder geval een hoofdstuk uit voor. Is dat goed? Ja. Ja, dat kwam ik voor. Dus we gaan het dan maar doen. Na een half uurtje zijn ze terug bij Nina en mevrouw de Waal. Nadat Pepijn de haarband had gevonden, hebben ze de hele grot doorzocht. Er was verder geen spoor van Angelique te vinden. Als mevrouw de Waal de rode haarband ziet, barst ze in snikken uit. Het is die vieze man, roept ze. Die heeft Angelique vast iets aangedaan. Hij zei toch dat we in de grot moesten kijken. We moeten onmiddellijk terug naar die Riens. Wat is dat, een vieze man? Vraagt Nina. Daar gaan we weer, zucht Joost. Vraag dat maar aan de... Juf. Ja, ik kan niet alles aan de juf vragen. Van die babytjes moest ik het ook al doen. Oké, zucht. Nou, vieze mannen willen graag aan je zitten. Dan gaan ze met hun hand in je broek of zoiets. En wat doen ze dan in je broek, vraagt Nina. Friemelen. Waarom? Dat vinden ze fijn. Ze zijn een beetje ziek in hun hoofd. En als zo'n man dat bij je wil doen, moet je meteen weglopen. Goed, zegt Nina. En kun je nou meteen van de babytjes vertellen? Oh nee, kreunt Evie. Je houdt ook nooit op. Morgen vertel ik het je, goed? Dat worden de mouwtjes dan, hè? Dat de mouwtjes. En dan kijk eens wat je daarna doet. Dan maken we deze twee aan elkaar vast, zie dan. Zo. Zo. Ik heb je handen gedaan. Mooi geworden. Ik heb je handen. Nou, jongen. Luister. Als je nou even allemaal je potloodje weer in... Wil jij Tim zijn met die groene trui? Kom hier. Kom. Wil jij de ijsbeer zijn? Ja. Jij hier zo op zitten op de stoel? Timbuktu, Timbuktu, Tim gaat naar Timbuktu. Kijk, dat gaat over de engel. Engel. Leuk. Ja. Heb je al een boek gevonden? Wie? Oké. Ik heb twee. Oké, hartstikke goed. Ik heb pink. Hartstikke goed. Veel plezier. Bedankt, Linda. Vind je dat leuk, Sam? Ja, dat neem ik. Hier, stikje erop plakken. Bommen inleveren. Hartelijk gefeliciteerd. Ja, begonnen. Nieuwe boek. Het huis Anubis speelt ook een beetje op u? Of? Dat vind ik een hele goede vraag. Okay. Nou, ik heb wel heel erg zelf mogen verzinnen hoe mevrouw van Engelen is. Dus ik heb ook zelf een beetje verzonnen wat voor kleren en zo in dat gekke haar. Eigenlijk lijkt ze wel op mij, dat wil zeggen, een gedeelte van hoe ik ben heb ik een beetje uitvergroot. Dus ik kan wel zelf een beetje raar zijn. Mijn kinderen schamen zich helemaal dood als ze mevrouw van Engelen zeggen, doe normaal. Ja. Omdat ik altijd al heel graag wilde... Ik deed altijd al toneelstukjes op de lagere school al, op de basisschool. En ik vond spelen heel erg leuk, ik vond zingen leuk. En op een gegeven moment dacht ik, dat is eigenlijk wel wat ik voor mijn beroep wil doen. Dus toen heb ik auditie gedaan bij de toneelschool, toen werd ik aangenomen.
En zo is het gekomen. En het was niks anders wat ik kon verzinnen wat ik leuk genoeg vond om te gaan studeren. Papa, wat is dit?